Het Suriname culinaire team heeft tijdens de jongste editie van de Taste of the Caribbean in Miami 12 bronzen medailles gewonnen. Dit jaar deden 11 landen mee aan de competitie Caribbean Team of the Year, waarbij een driegangen menu van de moderne Caribische cuisine binnen 4 uren moest worden bereid voor 40 gasten. De grootste uitdaging hierbij is steeds dat het team aan het begin van dit onderdeel een mystery basket aan proteïnes krijgt. Suriname kreeg dit jaar certified Angus beef, lamschouder en kip, die vervolgens werden verwerkt in het voor- en hoofdgerecht. De identiteit van het voorgerecht was Surinaams Creools, het hoofdgerecht was een à la Condré en het dessert kreeg zijn inspiratie van West-Indiase smaken. De overige medailles werden verkregen op de individuele wedstrijden. Chef of the Year werd Shannon van Ommeren, Junior Chef of the Year Stefano Felixdal, Bartender of the Year Mitchell Kleiber en Pastry Chef of the Year Jamuro Zuiverloon. Voor de gesponsorde competities vanuit het bedrijfsleven van de Verenigde Staten wint Peggy Mercus de Seafood Competition en Gretchen Rabidin de Beef Competition. Het culinair team stond andermaal onder leiding van chef Sherwin Alexander, terwijl de delegatie werd geleid door de ondervoorzitter en secretaris van de associatie Rosita Leeflang.